Het onderwijsprogramma is eigenlijk een programma naast de gewone studie binnen de opleiding van de Hogeschool Rotterdam. Dus eigenlijk bedoeld voor de studenten die wat meer ambitie heeft binnen zijn eigen opleiding. We zijn hiervoor afgereisd naar Italië, naar het plaatsje Bagnoli Irpino. We hebben daar onderzocht of er een markt is voor Nederlandse wintersporters. We hebben daar met z'n allen marketingvraagstukken beantwoord en onderzocht. En we hebben ook als IBL-studenten geholpen met de vertaling van de Duitse presentaties die op dat moment gegeven werden. Hier thuis kunnen we ingezet worden als consultants en de SNM-studenten verder helpen. Nou, de samenwerking loopt eigenlijk hartstikke goed. Het is toch altijd een beetje spannend. Je gaat met mensen die je niet kent, ga je naar het buitenland. Maar dat was hartstikke leuk. Het was heel erg leerzaam. Wat ook wel mooi was om te zien, dat de studenten van SMM die zijn heel erg gericht op de Nederlandse markt. En hoe zij hier dingen aanpakken qua marketing. Wij IBL richten ons veel meer op het buitenland. Dus daarin hebben wij wel onze input kunnen geven. Binnen sportmarketing en management vinden wij het erg belangrijk dat studenten de sport door en door leren kennen. En sport kunnen gebruiken als instrument om zowel commerciële als maatschappelijke doelen te kunnen bereiken. IBL-studenten brengen binnen dit project de volgende expertise mee. Ervaring met business, vreemde talenkennis en een goed ontwikkelde interculturele antenne. De toegevoegde waarde van deze samenwerking is dat je binnen dit project heel duidelijk ziet dat als studenten van verschillende opleidingen met elkaar samenwerken, dat er dan iets heel moois ontstaat. Het handelsprogramma is zeker aan te raden aan studenten die met ambitieuze studenten willen samenwerken, uitdagingen aan willen gaan en zichzelf willen ontwikkelen op professioneel en persoonlijk vlak. Ik zou het handelsprogramma mensen aanraden omdat je andere studenten leert kennen die ook net iets gemotiveerder zijn, waardoor je samen dieper op bepaalde vraagstukken kan ingaan. Plus heb ik het ook gekozen omdat ik mij dan beter kan voorbereiden op mijn master die ik hierna wil doen.